Ja, dames en heren, welkom bij alweer een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook vandaag ontvang ik hier in zaal 7 een aantal ondernemers die komen vertellen over hun onderneming. En de eerste ondernemer aan tafel, dat is Leon Schelles. En Leon is van muziekcentrum Best Venray. En dat is een toonaangevend bedrijf op het gebied van muziekinstrumenten voor particulieren, maar ook voor muziekverenigingen. En Leon heeft onlangs het bedrijf overgenomen van zijn ouders. En ik heb begrepen dat zelfs de naam gewijzigd is. Dames en heren, Leon Schellens. Dag Leon. Dag Rob. Ja, want ik kondigde net aan muziekcentrum Best Venray, maar dat klopt dus eigenlijk helemaal Ik wilde al een streep zetten inderdaad. Best mag eraf. Ja. Best, dat was onze eerste vestigingsplaats. En mensen denken altijd goed, beter Best. Ja. Dat was het niet. Nee. Het was Eindhoven, Best, Helmond zeg maar. Ja. En Best is eraf, daar zitten we niet meer. Alleen nog maar in Venray. Jullie zitten alleen in Venray, dus de naam is Muziekcentrum Venray. Muziekcentrum Venray. En dat Best dekt dan de lading. Nou, dankjewel. Ja. Dan weten wij dat met z'n allen nu ook weer. Maar wat doet Muziekcentrum Venray nu precies? Nou, wij verkopen muziekinstrumenten, we verhuren muziekinstrumenten en we onderhouden en repareren muziekinstrumenten. En voor wie doe je dat? Voor particulieren en verenigingen uiteindelijk. En die verenigingen, daar hebben wij een soort van totaalconcept voor. Dat we alles in één keer doen binnen 2 repetities. En daar zijn de meeste muziekwinkels eigenlijk niet op ingericht. Dus dat is wel apart. Ja, en welke muziekverenigingen moet ik dan aan denken? De muziekverenigingen in en rondom Venray, of is dat gebied nog veel groter? Dat is in Nederland. Gewoon in heel Nederland doe je dat? We hebben een onderhoudscontract in de Jordaan in Amsterdam bijvoorbeeld. Ja. Dus dat is heel grappig. Ja, dat is niet om de hoek, zullen we maar zeggen. Nee. Ja. Heel leuk. Maar jullie hebben hier in Venray niet 1, maar 2 vestigingen. Klopt, ja. Weten heel veel mensen dat wel? Of denken heel veel mensen dat het alleen de winkel aan het begin van het dorp daar... bij de biep daar, zeg maar. Hè? Bij de biep daar, ja precies. Ja, eigenlijk kom je te weten als je iets nodig hebt. Dan vraag je je vaak in je eigen omgeving van, goh, ik zoek een trompet. En dan weet die mens waar je dat aan vraagt vaak wel waar je moet zijn. Ja. Maar nee, niet iedereen weet dat. Dat klopt. Komen veel mensen toch nog wel eens een keertje, zeker op het industrieterrein, binnenwandelen van, goh, ik wist niet dat hier zo'n muziekwinkel zat, inderdaad. Want waarom dus die 2 vestigingen? Wat heb je dan in het centrum en wat heb je op het industrieterrein? We hebben een grote reparatiewerkplaats op het industrieterrein, waar wij inderdaad voor die muziekverenigingen werken. Dan moeten wij met een bedrijfsbus naar binnen kunnen rijden. Er zit vaak heel veel waarde in zo'n bus. Dat red je in die grote straat niet. En we hebben een gespecialiseerde drumafdeling. En ja, daarvoor heb je toch 20, 30 drumstellen altijd nodig. En dat red je in de grote straat ook niet. Nee, dat wordt niet echt gewaardeerd. Ik zie hier wat ondernemers uit de grote straat. Is dat niet gezellig, een paar drumstellen als in de buurt zo? Ik denk dat dat 5 minuten gezellig is en daarna niet meer. Oké, dus daarom hebben jullie die 2 vestigingen. Ja, klopt. En wat doen jullie anders dan anderen? Wat maakt jouw bedrijf uniek ten opzichte van de andere muziekwinkels? Ik denk dat wij in de advisering natuurlijk heel erg sterk zijn. Als je op internet kijkt, dan is een gitaar van €80 al een professionele gitaar. Is het dat niet dan? Net niet. Deze uitzending is daar te kort voor om dat uit te leggen, denk ik. Maar nee, dat is het niet. Nee. Dus ja, in de advisering qua welke soorten muziekinstrumenten voor welk doel of voor welke stijl je het beste kan gebruiken, daar heb je ervaring voor nodig. Maar in principe kan iedere muzikant bij jullie terecht, ongeacht welk niveau? Dat zonder meer, ja. We hebben wel een eigen bedrijfs-DNA, zeg maar. Ja. We hebben wel bepaalde muziekinstrumenten die we wel doen, waar we wel verstand van hebben. En waar we geen verstand van hebben, daar blijven we ook lekker van af. Maar in principe voor elk niveau hebben we wel iets aan. En waar hebben jullie dan echt heel veel verstand van? Waar zijn jullie in gespecialiseerd? Drums en blaasinstrumenten. Ja, dat is echt wel onze echte specialisatie. En betekent dat dan ook dat er echt de toppers van Nederland en misschien zelfs wel van Europa naar jullie winkel komen? Nou, die zitten lekker in de Randstad en daar blijven ze ook, denk ik. Ja. Je bent zelf al een heel aantal jaren werkzaam in het bedrijf, want het was van je ouders. Klopt. Maar nu zijn de rollen omgedraaid. Ja. Nu ben jij de eigenaar en zijn zij bij jou in dienst. Ja, dat is apart. Ja, dat is apart. Voor jou, voor je ouders of voor allebei? Voor allebei, denk ik. Mijn ouders zijn al ruim in de 70, dus die kunnen ook wel wat meer rust gebruiken, zeg maar. Ja. Maar sinds afgelopen jaar ben ik dan alleen eigenaar geworden en de rolverdeling is eigenlijk niet veranderd. Als je altijd directeur bent geweest, dan is het heel moeilijk om in één keer als personeel verder te gaan. Ja. Dus dat verandert niet echt. Maar ik merk wel dat er voor mij een nieuw bedrijf is opengegaan. Ja. Alles regelen is iets anders dan een stukje regelen. Ja. Dus dat is
een uitdaging, zullen we maar zeggen. Ja, voor jou, maar ook voor je ouders om dat dan dus los te laten. Absoluut, om een stukje terug uit te doen, dat is ook niet altijd even makkelijk voor iemand die dat al 30, 35 jaar doet. Dat is heel begrijpelijk. Maar ik ben ervan overtuigd dat dat in de loop der tijd helemaal zich vanzelf regelt. Het is een natuurlijk proces. Als je dan kijkt naar jullie winkel, gaat er behalve de naam en nu jij aan het roer staat, gaat er nog meer veranderen in de winkel? Of zeg je van nee, het gaat eigenlijk door zoals we nu Eigenlijk al bezig zijn? blijft het wel doorgaan, inderdaad. Alleen wij zien natuurlijk in de muziek verandert er ook altijd wat. Hè. Toen ik jong was kregen we opeens rap. Daarna kregen we een DJ. We hebben Candy Dulfer gezien, Berdien Stemberg. Ja. Er zijn altijd pieken in bepaalde instrumentsoorten waar dan verschuivingen in zitten. En ja, de truc is om daar elke keer in mee te bewegen. Zolang het in je eigen DNA ligt. Ja. Zeg maar. Laatste vraag, hoe ziet de wereld van muziekinstrumenten eruit? Zit daar voldoende muziek in? Ik denk nog steeds van wel, inderdaad. Al zijn er steeds minder jeugdigen die muziek spelen. Hè. De mobiele telefoon is denk ik een groot concurrent geworden. Ja. Jij loopt ook rond op de school waar mijn kinderen zitten. Ja. Ja, dat is niet altijd even makkelijk. Maar kun je daar wel op inspelen dan? Zelf als winkel is dat lastig. Voorheen hadden we natuurlijk ook nog muziekscholen die daar een rol in speelden. En die zijn er ook niet meer. Dus dat is best lastig geworden uiteindelijk. Om voor jonge kinderen uiteindelijk een manier te vinden waarop ze met muziek bezig gaan. Dus dat zal de toekomst uitwijzen. Ja. En wellicht ligt daar dus de grote uitdaging voor jullie? Voor ons ligt daar ook zeker een uitdaging. Nou, ik wens jou daar in ieder geval heel erg veel succes bij en bedankt voor je verhaal. Nou, dankjewel. Leon Schellers, dames en heren. Dankjewel.